ken ze niet. Oké. Nee. Je had Ik ken alleen de ene die u noemde, dus die. Ja. ehm, Die teke samamang. ja, vroeger had je 78 toer Ja. en 75 75. Ja. en 45. 45, ja. 78 en 45. En later kreeg Was ik van die, 33 erbij, toch? was van die, ja, 33 is LP geworden. Ja. Ja, was van Bakkelied. Bakkelied. Ja, die vingerplaats zei bro, kom pram. Ja. Je weet hoe het is begonnen toch? Grammofoon. Nee, ik heb me er niet in verdiept, nee. Voor die draaitafel, wat men pick-up noemde, Ja. had je de grammofoon. Oh, Die bij Jama keet hij toch krikken, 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 krikken. Dan maar je draait telekens maar, ik keet die beetje slap dan maar. oké. En het ging met naalden. Ja, drie van die heren hadden het hier. Dat bij Srapu nai. Die wanneer poko dat we go Srapu de nai. Anders moet je gaan kopen. Dat bij Srapu de nai alleen voor elke poko. Telekens doen nou dat no bomoro. Zet je andere naald. Ja. Als je twee zet je andere naald. Ja. Het was grammofoon. Ja. Later is draaitafel geworden wat wij noemen pick-up. Pick-up, oh, oké. Later is amplifier gekomen. Wat wij nu noemen versterker. Dat wordt nog bij elkaar amplifier. Ja, Ja. oké. Maar eigenlijk begon Umalobi pas platen te drukken in vanaf de jaren 80, kan dat? Zeg ik het goed? Nee, Of al eerder? 70. Oh, toch 70? Pongo Pongo. Ja. Oh, dat is ook een plaat uitgebracht? Ja. Oké. Je kan het vinden op YouTube. Ja. Nee, omdat vroeger... Onze eerste maxi-single heet Pongo Pongo. Oké. Ja. Daarop heb ik 2 liederen gezongen. Ja. Mala 1 en die saxofonist Ram 1. Oké. Die was een soort bolero. Oh, oké. Bolero en een beetje mambo ertussen. Oké. Lena heet dat lied. En Mala had het over John Benti, een slaaf die in Suriname was gekomen. Die was gierig, had zout gegeten en kon niet meer vliegen naar Afrika. Oh, Die anderen zijn weggevlogen. ja. Oké. John Benti. Oké, dus Umalobi, wanneer ze in Paramaribo optraden, dan was het Mayo Steeg, zegt u, Nee, Hoefdraad en Menkendam. Hoefdraad en Menkendam. Maar later, En heeft u ooit opgetreden in Palace Hotel bijvoorbeeld? Of in Torarica, waar er ook groepen kwamen? nee, maar we hebben opgetreden op Explosion, die nachtclubs toch? Oh, Heb je nooit gehoord van over Explosion? nee meneer. Aan de Nieuw-Charlesburgsweg. Oh, Die clubs. Ja, op die clubs hebben we veel opgetreden, ja. Want ik heb altijd aan jongens gezegd, luister heren. Une pleigi abrabroki wa. We moeten naar Noord Paramaribo. ja. En dat is oefening en nogmaals oefening. Maar u bent nooit gevraagd voor Palace Hotel en zo? Palace hebben we gespeeld, maar Wel, Torarica nooit in niet. Torarica. Nee. Daar bent u nooit voor gevraagd? Nee. Ik had ze altijd voor gehouden om dat te doen. Nax, Ja. die plaats daar. Ja. Dat ben ik ook af en toe. Ja. En een van onze grootste optreden was Palmontuin. 1 jaar Refo 1981. Oké. 25 februari 1981. 1 jaar Refo. Ik was bij in de organisatie samen met Orlando van Amson. Toen was André Kamperveen onderminister van Jeugd en Sport. Oké. Ja. Ik was ook in de organisatie. En toen hebben ze u gevraagd Om mee te doen. mee te doen. Ja. Hebben we gespeeld. Dat was druk. Palmontuin. Ja. Bomvol toch. Maar ook populair toch. Bomvol. Oké. In feite wilden die heren niet spelen. Ja, voor en tegen tegenstanders, ja. van de revolutie. Ja. Ik zeg, ik ga niet daar om revo. Ik kan mijn populariteit kopen. Die mannen gaan ons betalen. Maar die mensen die daar komen, die betalen niet. Dus dan gaan er veel mensen komen.
Veel mensen gaan Umalobi meemaken. Ja. Zo, smau juru voor pleifjari. Zo, smau juru voor orgapoku. Dus laten we daar gaan. Uiteindelijk de Mako Arki. Hoe go? Ik is de maar bij een pot mee op om ik met Jezus. Wat? Ze hebben genoten. Genoten, ja. Daarna heeft de organisatie ons een rijsttafel gegeven bij Iwan Restaurant. Ja. Ja, jullie hadden er hard voor gewerkt. Ja, jullie hadden toch? het verdiend. Ja, Ja. man. Zijn er nog andere bijzondere plekken wat u zich kan herinneren waar u heeft opgetreden? Hier in Suriname? Ja. Nou ja. Alle clubs hebben we opgetreden. Huisfeestjes sowieso. Ja, dat nou sowieso. Kinderbal. Dat nou sowieso. En wat speelde u op een kinderbal? Kinderbal. Brown Girl in the Ring, dat soort liedjes. Oké, niet de muziek die jullie schreven. Nee, Dat was echt nee. voor grote mensen. Voor grote mensen. Oké. Ja. En was er ook kinderbal hier in het dorp? Ja. Oké. Maar het drit deze Umalobi was optreden op Wageningen tot in de ochtend over de Kopanama rivier toe met veer. Ja. Terug in Paramaribo op 9 uur 's morgens. Even uitrusten, 1 uur weer vertrekken naar Langatabiki. Om dat te gaan spelen. Van Langatabiki uit. Even een uur rusten. Een kinderbal op Menkandam, want het was avondklok. Maar wacht even, maar dan, hoe deed u dat? Want u was toen bij de politie. Hoe deed u met uw werk? Ik heb ervoor gezorgd dat ik geëmployeerd ben. Wat betekent dat? Ik zat op kantoor. Dus dan kon u 's avonds en in het weekend makkelijk... Oh, Ja. oké. Ik heb mijn boekhouder gehaald. Ik heb mijn stuurnummer gehaald. Ik heb kantoor Ja. papieren gehaald. Dus dan zat ik op kantoor. Alleen bij calamiteiten ging ik op straat. Op straat. Ja. Oké, spannend. Mooi verhaal van Umalobi en de band, sowieso. Ja. Er was nog iets dat ik u wilde vragen. Heeft Umalobi nog andere soulnummers uitgebracht, behalve die Wakalibi? Ja. Ramon Stein heeft ook één gezongen. Rabbi Trisi ook. Serena Liba. Oké. Rabbi Trisi heeft Serena Liba gezongen. Geschreven in Serenatongo, Spaans en Engels. Oh, Serena Liba. Serena Liba. Oké. Maar die is minder bekend geworden dan... Minder bekend geworden, ja. Maar het is een heel mooi lied hoor. Heel mooi lied. De promotie was niet zo... Ik was al weg. Ja. En ik was manusje van alles, als ik het wel zo wil zeggen. Maar Bonte hond toch. Maar de jaren dat u in Nederland heeft gezeten, heeft u daar klassieke Ik muziek heb gemaakt? niet in Nederland Oh, gezeten. dan kom ik daar. U zegt u was... Oh, u bedoelt die andere weg. Ik dacht dat u in Nederland had gestudeerd of zo. Nee. Oh, ik weet niet hoe ik daarbij kwam hoor. Ik ben muziek gaan maken met Umalobi in Nederland. Oh, oké, ja, dat was in vertelde u, 1982. Ja, maar u bent gewoon teruggekomen naar Suriname. Tuurlijk ben ik teruggekomen. Ik discrimineer. Ja, nee, omdat een paar groepen die weggingen en bleven muzikanten achter. Is dat ook gebeurd met Umalobi die ene keer toen jullie zijn? Dat kon niet, want we hebben alle paspoorten in beslag genomen. Oh, Dus niemand kon achterblijven. De leiding had alle paspoorten in beslag genomen. ja. Pas toen we terugkeren Op Schiphol. Schiphol Ja. hebben ze hun paspoort in de handen gehad. Als je weer weg wil gaan, dan ga je. In 2 weken tijd had ik werk gevonden, maar ik zeg nee. Ik ben politieman in Suriname, dan kom ik hier. En de bakkerij kon discrimineren. Ik zeg nee hoor. Ik ben 3 keer geweest. Oké. Ja. Maar 61 ben ik daar gaan vieren, maar 75. In 2019 ben ik 75 daar ook gaan Ja. vieren. Ik ben 3 maanden 3, gebleven. ja. Maar die land is niet voor mij. Echt niet voor mij. En die weet, ene... weet je wat bij mij speelde?
Ik zat op een afdeling en ik was een van de mannen van die afdeling. Als een politieman met verlof ging, moest ik je een briefje geven, anders word je aangehouden op zanderij hoor. Je ging niet weg. En wanneer je terugkwam van verlof, je had toen het buitenlands verlof noemen we dat. Ja. Dan kwam je weer bij mij voor je uniform. Dat was mijn werk. Mijn werk was uniformen verstrekken aan de politie, de bewakingsdienst en de brandweer. 3 korpsen had ik onder mij. Ik moest ervoor zorg dragen dat alle politiemannen vanaf Korantijn tot Marowijna goed gekleed ging toen. In de actiestand ook de minister voor justitie aan bedwanging. Wanneer ik geen geld had. Ja hoor. Ja, dat was mijn werk. Dus wanneer die mensen weggingen, moest ik een briefje geven. En wanneer ze terugkwamen, om weer te beginnen, kwamen ze weer bij mij om uniform te halen. Hé, maar waar zit dat? Je gaat Holland 5 in Holland. Dus die verhalen staan meer dan, oh, niet voor mij hoor, dat ga ik niet. Ja. Weet je wat ik gedaan heb met mijn buitenlands verlof? Ik heb het verkocht aan de overheid. Ah. Want men kwam met met iets van wie buitenlands verlof wil verkopen. De overheid geeft je wat geld. Dan hoef je niet te gaan. Maar als zo niet, betaalt de overheid verplicht na 25 jaar dienst je ticket voor jou en je vrouw te betalen om vakantie te gaan vieren. Dat was een regeling. Dat was een regeling. Dat was een regeling. Wie niet wilde gaan, wordt afgekocht. Ik zeg, koop de mijne af. De mijne is afgekocht. Met dat geld heb ik een auto gekocht. Kijk. En een goed werkende naaimachine voor mijn vrouw. Ah. Ja. Oké. Maar u bent nooit in de politiekapel gaan zitten? Nee. Oké. Nee. Ik heb wel samengewerkt met ze. Ja. Totdat zelf die grote niet van kapel was een ontwerp van mij. En Brett weet. Ja. Ja. Ik heb samengewerkt met alle afdelingen van de politie. Ik ben vanaf 1972 ben ik, komt dat eigenlijk van de uniformman van Suriname. Die titoom-uniform van de politie. Lichtbruin en donkerbruin. In 1972 was ik bij de creatie. Ja. Korte mouw. Ja. Die grijze heb ik alleen uitgevoerd. Totdat meneer op 21 juni 1974 meneer Hunter korpschef is geworden, is het geïntroduceerd. Toen heb ik gezegd aan minister Hiers Balling van Nederland en minister Giriasin van Suriname gezegd: jullie discrimineren. Jullie kijken niet naar kleine mannen. Jullie kijken alleen naar grote mannen. Waarom discrimineer je de onderofficieren van politie? Ja, maar wat bedoel je? Ik zeg, we maken nu een nieuw uniform. In de verte, wanneer er 3 politieambtenaren komen, kan je uitmaken wie een officier is. Maar je kan niet uitmaken wie een onderofficier is. In de verte. Ja. Toen heeft men gezegd, maar wat bedoel je daarmee? Ik zeg, als die onderofficier zilver hier heeft, 1 knoop, 2, 3 knopen, geef die man een zilverband hier. Dan kan je zien dat er daar een aantal van Philipman, een onderofficier, een officier en een manschap. Bingo, meneer Landveld. Dan moet je erin komen. Het was niet bij de politie. Ja. Met de grijze uniform is het gekomen. Oké. Nou, ik denk... En wat je ook niet weet, een jonge agent van 19, van 31 jaar, heeft op Stoelmanseiland onze Surinaamse vlag gehesen en de Nederlandse vlag gestreken op 25 november 1975. Dat was u. Want deze jonge agent van 31 jaar op Stoelmanseiland.